en welkom bij Dorrit voor in het Warp. Uit het hart van Friesland, Akrem en Es. We hebben het prachtig mooi waar, ondanks wat de buienraders zijn het is hartstikke droog en de zon schijnt en dat kan alleen nog maar in Akrem. Ik kom hier uit de loftwaai, heel heeg waai, dat je houdt een indruk dat je zegt van yes, hier winnen we. Wij deze uitsturing wordt mogelijk maken door de Stichting de Muziekkoepel, de Verenigde Ondernemers Akrem Nes en de Traaie Basisschool. Daarom dus dat wij een verschaaldheid hebben, een activiteit die we jou het zien laten willen. Ik laat me even netjes uit het bakje halen. En ik stap je daar naar je als ondernemer. Dit jaar ondergang is maar de metamorfose. Dit is Gepke. Gepke, dag Gepke. Hoi. Hoi. Dan wist je ondergang maar een metamorfose. Want door juist één keer in de maand, juist een metamorfose voort onder degene die het saffert zien. Dat klopt, dat is hartstikke mooi. Ik kan er weinig aan toevoegen. Er zijn mensen die staan altijd voor een oorkleer. Of ze hebben ziek geweest of wat ik maar. En daarom verdienen ze het om een keer in het zintje te staan. En het is dat Christine Duk. Nou, dit is Christine Duk. Dag Christine. Hoi, Jetske. Hallo, hallo. En wat doe je verder nog meer dan alleen nog het knippen? Heb ik oren dingen wat je erbij doet bij de metamorfose? Ja, we zoeken eerst naar wat voor type het is. Nou, dit is een uitgesprutsen simmertype. En blond is helemaal in dit hier. En we hebben er extensies in die van de molen. Ja, net als mij ben je naar Italië geweest, toch? En daar heb je dat jongen op de beurs. Dat klopt helemaal. We hebben Milaan op een beurs jongen. En blond, dat wordt het helemaal dit hier. Nou, daar gaan we voor. Helemaal. Ik ben ook nog donker. Maar ja, je weet het nooit. Na de zomer, ik denk dat ik dan wat lichter ben. Willen de meesten ik wat zenuwachtig als ze wat op de stoel zitten? Want ja, ze zorgen natuurlijk net wat je er precies doet. Nou, ze ben wel zenuwachtig, maar uiteindelijk ben ze heel blij verrast. En Duk met even de lipjes naar voren dwan, want ze maakt er even kreeg op. Nou, ik denk, dit ziet er hartstikke mooi uit. Mooie rode lipjes. Het is, ja, dit past goed bij jou. Maar ben je ik zenuwachtig? Eens ben ik wel wat zenuwachtig, ja. Want het is wel een verrassing dat ik hier dan niet aan zit vanzelf. Maar als ik heel zenuwachtig ben, dan kan ik me ontspannen door te schilderen. Dus het is wel mooi dat het je stiert. Nou, dat is hartstikke mooi. En dat stiert je Rick al hier al. Het liefst schilder ik namelijk landschappen. En nou ja, je moet altijd wel genoeg verven erop doen. En landschap doe ik het liefste. Wat wolken of zo. Even zien. Zo. Zo. En ik vind het al mooi dat de band ik al bezig ben. Nog meer wolken. Want je kan het betiert genoeg beginnen met schilderen hebben juist er wel schoon. Zo, ik voel me nou wel rustiger worden. Het scheelt voort en dadelijks. Alleen nog altijd dat ik landschap maatje. Ik weet niet wat dat is. Maar het komt altijd weer op een ei uit. Nou, jongens, wat ben je maar mooi bezig. Zo. Nou ja, mijn landschap komt net helemaal... Wat wordt dit? Dit wordt een stad. Een stad, oké, hartstikke mooi. Als je, doe hast het begrepen. Je staan ik al wat eindjes op. Hartstikke mooi. Nou, leuk hè? Best ik ontspannen? Ja, gelukkig. Nou, dan helpt het dus toch wel. Ik ga nog even verder met mijn landschap. Dus even zien. Nou, ik zulde me echt een landschap bij maatje. Zo. Nou, Christine, ik zie het wel. Dit ziet er hartstikke mooi uit. Ik ga nog maar mooi even zo terug. Ja. Hé, dan, want ik zie dat er nou bij Kipke, daar zit zomaar een hele oorfamke op de stoel. Je hebt wat doekjes vast. Ja. Want ik zie, dus de band kunnen ik wel een metamorfose krijgen. Ja, absoluut. Die kunnen een leuk feestje horen. En wij maken er echt een sterren van. Echt een ster van. En wat doe je hem? Komen de band ik nog weer op een foto? Ga je hem een voor- en na-foto? Deze kennen wat. Oh, dat is het verschil nou? Ja, dat ze dat willen, dan kan dat. Dan kunnen ze in het middelpunt leuk maar een foto maar van voor en na. Een mooie foto van voor en na. En die komt dan ik bij een heel soort huizen. Wordt die dan ik jongen natuurlijk. Ja, in heel Boaster Hemmen omstreken, dus dat is hartstikke leuk.
Dus dan was je een hele bekende Akrema dan. Ja. Nou, Ja, en wat is zo mooi? In het wetter, valt er al de rieren. Jij zo dit vreselijke jong, ik? Alle Ja, en volgens mij, dat komt bij die Christine Duckboy. Nou, dat jong is net zo mooi, hè? Nee, helemaal niet. Helemaal niet, dat is super, dat is echt wel een beetje vals. Maar gelukkig hebben wij hier in Akrem een heel mooi koor. Wij hebben een koor en dat is van de dominee Hasperskwallen. En de dominee Hasperskwallen... Wow, wat klinkt dit mooi. Wat klinkt dit mooi. Want juf Greetje, jij bent degene die de band mooi oefenen heeft. Wat voor prijs heb je bij woon? De band hebben meegedaan aan het Sjonkfestival van BN in 2012. En wij hier in de eerste voorrondes. En daar winnen we net nog in. En we kregen een wildcard. En toen hebben we in de finale op 24 mei in Lawaai in Drachten hebben won. Eerste prijs. En de eerste prijs won. En hoe vallen die er mooi aan deze competitie? Njochen squalen uit Friesland die in de finale zitten. En 24 squalen in de voorrondes. En dat weer in de Lawaai. Ja. En die zeel die zit ik vol met meisken natuurlijk. Ja, wel 900 mensen in de zeel. 900 meisken. En daar ga je in voorstien te jongen. Nou, wie neem ik zenuwachtig dan? Ja, toch wel, hè? Maar het is ook wel heel mooi natuurlijk. En alle pakers en beppers winder. En houdt naar hem? Ja. Nou, en die vonden het ook hartstikke mooi natuurlijk. En dan komt nog in één keer, dan ga je hem nog woon. Nou, dan ga je feest op squallen, denk ik, als net. Ja. Nou binnen wij net al hier bij de finale West. Wil je dat versje dan voor ons nog even jongen? Nou, geef hem gewoon. Planet Earth, dat is dus Ierden. En die draait de tijd in de roem. Maar wij moeten erop passen dat er mooi bloot, fit en zoen. Wij zijn dus nou maar eens vieven, hebben noem en ik een kat. En 2 auto's op een oprit, kost wat, maar een hastig wat. Huid zo nog een motor wollen, mem een sloepke in een veert. Ach, hoe kruis het in een holle, dat komt op een kop verkeerd. Hield ik mee, het gisteren volle, en het kind spraat net aan, want die rekken als we stoppen, en de afval neemt maar aan. Planet Earth, dat is een zieren en die draait het in het groen. Maar wij moeten erop passen dat er mooi bloot fit en zoen. In uw mooie liefste landje ben je nou 16 miljoen. Ik weet weer net of dat genoeg is, ben geen rekkenkampioen. Maar voor de minister die kan, dan is ik die man die zeurt nog meer die kan terug u schrijden. Dat is net goed voor Planet Earth. Hield ik mee, het gisteren volle, en het kind spraat net aan, want die rekken toe de toeren, en de afval neemt maar aan. Planet Earth, dat is een zieren, en die draait het in het groen. Maar wij
Jim... ik wil wel jaren dat Jim het Songfestival woont hebben, want wat hij hem dit prachtig zong. Meestal nog 1 groot applaus voor de groep Zoon en Nacht van de Haspelskwallen. Jim heeft van de week in Akrum natuurlijk al een paar keer vaker jongen dat we hier heel lekker eten sieren kennen. Maar dan winnen dat alleen maar de volwassen meisjes winnen dat. Maar we hebben hier een paar liedjes bij en die dan maar krek boven de pan uitkomen kennen, maar die kennen zo lekker eten sieren. Helaas kan dat nou net zonder een chef-kok, dus die hebben we er wel even bij. Hele mooi grote muts en al erbij. Jeroen? Hi Jetske. Nou, hallo. En wat maakt je hem nou precies? De jongens zijn bezig met een verse pasta te maken. En die draaien de pasta draaien ze door de machine heen. En dan krijgen we hele mooie spaghetti. De andere kinderen zijn allemaal de groenten aan het snijden. We gaan een pastasaus maken van verse groenten. Met champignons, met knoflook, met noem maar op wat we allemaal er doorheen kunnen gaan. Er zijn een paar kinderen bezig met de tomaten te snijden. Daar maken we caprese van. Ja. En wat is een caprese? Dat is een Italiaanse salade met tomaten, met mozzarella en met basilicum. Heerlijk. Heerlijk. En komen daar die olijven en die heerlijke ham, komen dat er ook in? Die gebruiken we voor de garnering. Oh, die gewoon. Hier een beetje een voorbeeld. Kijk, dit is wat de kinderen maken. Het is echt ongelooflijk hoe handig ze daarmee zijn. Het is verse pasta. Echt prachtig. Verse pasta. En ik zie dat hier dienen is, bij deze beide heren. Maar is dat net verschrikkelijk moeilijk om dat even te maken? Nou, nee, want je hebt gewoon een meel en dat doe je. Maak je eerst de pikken plat en dan maak je zulke sliertjes van. Nou, en dan kun je dat straks eten. Dan maak je het in wat sierend water van en dan maak je het eten. Ja, en dan doe je dat er terug in en dan heb je lekker pasta. Nou, het ziet er al heel professioneel uit. Was nou straks dan ik een kok willen dan? Wat is dit nou? Nou, eigenlijk niet. Nee, was het geen kok worden, maar dat doet ze het eigenlijk al zo goed. Nou, dan kun je voor thuis nou wel eens een lekker eten sieren, als net. Ja, ik vind koken wel leuk, maar ik wil geen kok worden. Nou, was geen kok worden. Nee, nou, dat hoeft ik net. Thuis eten sieren is ik al heel erg lekker, nou. Zus nou wat het doet, Jetske. Hij is eindjes aan het bakken. Jeroen, dat kent er net. Ja, dan hebben we nog wat speciaals voor Akrum. We trekken de lucht uit de eendjes. En die lucht die gaan we opbakken. En dan krijgen we fantastische gebakken lucht. Die stoppen we in de saus en de pompt de boel mooi op. Nou, dan wordt het wat hoor. Dat wordt echt een luchtig gebeuren. Nou, dat ken alleen nog in Akrum, denk ik, als net. Ja, ik zie net als anders badeentjes. Nou, de binnenhaast en ik in mijn roerstoos al je opbakst. Ik wil dit net onzien. Ik denk dat we maar beter naar het filmpje gaan kennen. Wat ik van de moe maken heb toen ik hier in Akrum weer. Heb je het hele dorp doorwest en weer naar zulke leuke meisjes. En ik heb overal wat kregen. Nou, doen we dat. Akrum NS heeft in totaal meer dan 250 ondernemers, waarvan het grootste deel ook lid is van de actieve ondernemersvereniging, de Verenigde Ondernemers Akrum NES. Dit brengt met zich mee dat de bedrijven onderling een goede samenwerking hebben, waardoor we in Akrum NS een sterk en verskaard bedrijfsleven hebben. Christine Le Duc maakt een fietstocht door de dorpen op zoek naar een paar mooie badehandjes voor haar verzameling. Hey, Jetske! Hallo! Ik denk ik kom even bij de Sjen. Heeft u ook badehandjes? Ach nee meid, ik heb geen badehandjes. Heeft u ook in bad? Maar ik heb wel wat oors voor die. Ja? Wacht eens maar even. Heeft u ook in badehandjes? Sjurres. Oh, geweldig. Nou, super. Hartstikke mooi. Neem ik die mee? Doe dat. Helemaal goed. Doei. Hé, maar ik heb wel een hele lekkere Akkerbrok voor je. Lekker, dank je. Alsjeblieft. Hoi. Nee, ik heb geen badehandjes, maar ik heb wel een orenhaai voor die. De Frieske Donald Duck. Oh, geweldig. Nou, bedankt je. Hoi. Tjus. Oh nee, die verkeep ik helaas net. Maar ik verkeep je wel leuke zwemvleugeltjes. Oké. En ik krijg dan gewoon uit de boom wel helien. Oh, Dat ja. is wat makkelijker. Nou, helemaal tof. Ik hoop dat het zo slaagt. Graag gedaan, hè? Succes, hè? Hoi. Hoi. Hey, Lena. Hey, Christine. Goeie, verkeep je jou ook iets met badhandjes? Nou, toevallig dat ik dit voor jou heb. Nou, fantastisch. Die dacht ik jou aan. Doeg. Doei. Nee, die heb ik net. Maar ik breng die zelf alleen wat butten en kwekkenbal. Oh. Ja, geef me zitten. Ja, lekker. Nou, zit eens aan. Oh, Echt een heerlijk. lekkere kwekker. Alsjeblieft. Dankjewel.
Nou, hier in Akkerum verkopen ze geen badeintjes, maar de ondernemers hebben een reusachtig aanbod. Heerlijk. 3, 2, 1. Nou, dit weet ik net, ja. Nou ben ik mijn favoriete eindje kwijt. Waar is dat ding nou? Ik maak maar even in mijn tasje. Of van alles heb je hier altijd mee. Oh ja, die vleugeltjes hier kregen. En mijn gieter, maar dat is hem net. Oh. Waar is dat ding nou? Oh, mijn eindje. Wat moet ik nou zonder mijn eindje? Ja, je kun je van alles... Ja, je hebt nog... Krokodil, had je er een vlegen zitten? Even sjen. Oh, waar is hij nou? Oh ja, die Donald Duck. Oh nee. Oh, mijn eindje. Waar is mijn eindje nou? Oh ja, die weet ik wel leuk. Maar die zocht ik net. Ik moet mijn eind hebben. Zou die nou wezen? Oh ja, die akker mijn broek. Zal ik... Nee. Ja, dit is ze. Mijn breidje, maar... Ik moet mijn jerken moet ik hebben. Waar is mijn jerken? Waar is die? Ik weet het net. Hij heeft hem schoon, jongens. Hier ben ik. Ik ben die man. Was me zocht, maar hier ben ik. Ja. Och, mijn jerken is er. Oh. Ik lief dat ik daar sjoch. Och ja, sjoch. We zijn met de jaren. Wist wat ik nou altijd al zadraagd baan heb als? Nou, sisters. Zullen we? We gaan in het bad. Ja, wij gaan de sprong weg. 1, 2, 3. Oh. Prachtig. Nou, we kunnen zien, Christine heeft haar geluk voen. Die heeft haar jerken voen. Nou, dat is toch hartstikke mooi dat het gelukje zo komen kan. Dat het zo uit het publiek wel komen kan. Nou is het natuurlijk een beetje meer liefde dit natuurlijk. En dat komt mij ook wel een beetje, want wat is meer liefde? Dat is Skinny Love. En Skinny Love is van een week krijgsong bij ons hier op het, in de muziekkoepel bij Akkerum's Got Talent. En Akkerum's Got Talent is woon toch Witske en toch Daan. En Witske en Daan, ja, dat is wel een applaus waard, ja. Want Witske en Daan zijn beide 9 hier. En ze zongen het versje van Birdie, Skinny Love, in het Engels. Dus ook is ik heel goed Engels heb ik wel in de gaten. Nou ja, dat liedje dan. Het versje, ja, maar het versje is ik in het Engels, dus dan is het wel duidelijk genoeg dat ze daar maar wel een prijs voor heeft. Maar zongst er wel volle langer? Ja, ik heb het wel grappig, want ik was in het Heerenveenstadion bij de kantine. Toen wie ik zei, toen had ik daar optreden. Heeft toen optreden in het Heerenveenstadion? In een kantine, hè? In een kantine. En wie daar ik meesken bij? Ja, stukken van het. Ja, wel weesken. Nou, wij wonen het versje van je wonen we wel graag hier. En daar spelen ze op de piano, nou? Ja. Ja. Nou, ken je hem dat voor ons jongen? Nou, dan willen wij dat wel graag hier. Ja, succes! Come on, skinny love, just last year. Pour a little salt here in every my. Staring at the thing of blood and crust veneer. Tell my love to drag it on. Can I learn the ropes that let me fall? My. Sudden lonely fool, slow on the split. Told you to be patient, I told you to be fine, and I told you to be balanced, and I told you to be kind. And in the morning I'll be with you, and it won't be a different kind. Cause I'll be holding at the tickets, and I'll be holding on the fines. Come on, skinny love, what happens here? Circle on the open line, breathing.
and I told you to be fine, and I told you to be balanced, and I told you to be kind, and the more you'll be wasted, and who that was I, 'cause I'm breaking at the bridges, and at the end to burn your light. Who will love you? Who will fight? And who will fall behind? Come on, skinny love. Dit wie toch... Dit wie toch het voordienstwerk. Onder luid applaus. Gefeliciteerd. Dit wie toch het voordienstwerk vanuit Akram en Es. Het is jammer genoeg weer oud doen, maar morgen ben we er weer. Dus zorg alsjeblieft morgen weer. En